Het is deze week de week van de pleegzorg. Daarom stiet ook de kruiswei in een woord in het groene licht. Janna Struiksma van Jeugdhulp Friesland legt uit waarom deze week zo wichtig is. Het is heel belangrijk dat de pleegzorg onder de aandacht blijft. Er zijn nog altijd kinderen die een plekje nodig hebben in een gezin. Die gewoon voor een tijdje niet thuis kunnen blijven wonen. Of kinderen die gewoon af en toe even in een ander gezin terecht moeten. En dan is het heel belangrijk dat er genoeg gezinnen zijn waarmee we kunnen matchen. Een van de pleeghouden die deze actieweek extypet is Hillegien Sielstra van Den Waard. Tegeer met haar man vangt ze al een jaar hier 2 pleegbijen op. Dus ben bij de deur uit en we hier niets van. Wij willen graag ben in de huis. Wij vinden dat heel leuk. En, dus wij zijn van, ze kunnen Ben helpen. En dan hoop je dat ze een goed plakje op huis hebben. Het gaat met deze band die wij nou hebben, gaat dat hartstikke best. Ja. Ze vielen hun thuis bij ons. En de ouders hebben ook een goed contact mee. En ze gaan 1 keer in de week naar huis. En wat ben de ouders zien wel een belly video. Dus op zich gaat het met deze band heel goed. De gemeente Dantemediel stiepen de groene lichtactie nou voor het 2e jaar op regen. Om pleegbijen symbolisch groen licht te jan voor een mooie toekomst. Die tijd is maar heel kwart, dat is jong best. Het is heel bepalend voor die toekomst. Dus hoe jij er als ben helpen kunt, hoe beter het is voor de verdere ontwikkeling. Het liefst hebben we de ben in een normale gezinssituatie en op school bij oren ben, zodat ze een beetje normaal opgroeien kunnen.